De donkere dagen voor Christ, joert ik aan die, maar soms wat lichter aan, stoot droege perioden, maar wel een grieze boel. Joen en vannacht eerst betiden flink wat rein, letter joen en vannacht een aantal buien, maar kon ze op tongen, maar kon ze op hagel en wie staat dus een waarschuwing voor het verkeer. De temperaturen gaan weer richting 4 of 5 graden, maar het is altijd nog zo'n 4 of 5 graden te warm voor de tijd van het jaar. Een huddewien, letter joen en vannacht uit het noordwesten waait. Morgen een dag met bewolking, een dag met, ja, ik wil wat zinnen. En die zinnen vooral in de maandtijd. En met name in het noordelijke pad van de provincie toch ik kans op een beetje rein. De temperaturen morgen zomaar bij de 8 graden hinnen. En een krachtige wind, ja, misschien wel betiden hut, maar ik houd voorlopig op een matig krachtige wind. En die komt dan uit het westen waai. Dan zetten we terug naar de joentijd en de nacht, wat stoorijn, terug naar de orendagen. En dan kom ik op de eerste kriesdag uit. Een dag met bewolking, een dag met wat rein, maar ik een hege temperatuur, 9 of 10 graden. En een krachtige onthuddewien uit het zuidwesten waai. En dat geldt dan vooral voor het kustgebied. We zetten terug naar de tweede kriesdag. Ik een dag met bewolking, ik een dag met misschien een beetje rein. Dat zal net al te volle vaststellen, de droege perioden hadden oerhoorn. En de temperatuur nog altijd een heeg, samen bij de 10 graden hinnen. En het waait ik nog altijd een stevig uit het zuidwesten waai. We zoeken vooruit en dan komen we een t-shirtje met droeg waar en meest bewolkt. Een waasje, maar ik droeg waar, maar dan komt de zinnen er wat bij. Ja, en de temperaturen komen stadig om wat leger te liggen. Maar op toonsje toch wel kans op een bui, maar weer te sneeuwen. En hoe dan? Dan zijn 6 graden. We moeten morgen maar weer even in het Christwaarsje.